Wat het Alt-Limburgs Schuttersfeest is voor de schutterieën en de gildes van Nederlands en Belgisch Limburg, is de jaarlijkse Bundesschützentag voor de Bond van Duitse Historische Schuttersverenigingen. Natuurlijk de leden en de schutterieën die daarbij zijn aangesloten van, wat zullen we zeggen, net over de Peul. Al die dorpen, al die staddelen die nog een oude schutterie hebben en die bij die bond zijn aangesloten, die al zo'n 75 jaar bestaat. En waarvan een groot deel, en dat is zeer uniek, vanmiddag over de Mert in Kerkrooij trek, oftewel de Maat in Kerkrooij. En dat heeft er allemaal mee te maken dat ze één Nederlands lid hebben bij de Duitse bond. En dat is de Kreutzburg schutterie Sint-Hubertus uit Haander, uit Haanrade. Kerkrooij, wie kent het anders ook. En omdat ze door de vinger opstoken bij de vraag, wij organiseren de Bundesschützentag 2014, zien we met z'n allen duizenden mensen hier in de binnenstad. En we zien hier dadelijk ook duizenden schutters voorbij komen in hun eigen verenigingen met ruim 100 muziekverenigingen. Ik werd vandaag geholpen door collega Ruud Kleine. Die is van Brokkelze, dus die kunnen ze allemaal hier verstaan. En ja, ik gok dat aan de bar, Henk. Ruud, toch? Dat klopt, Tom. Dat kerkkruis van Dicht wordt trouwens ook al immer beter. Goedemiddag. Bij Dicht op de straat, Tom, is het nog leeg. Hij aan de tiek gelukkig niet. Ze zijn al op tijd begonnen. Ik leef vanmorgen de stad in. En er wordt eigenlijk al groot bier gedronken. Ik zag zelfs alle cafés waar ze er doorheen waren. Hij nog niet. En dan meteen 2 meisjes van Kerkrooij. Goedemiddag, dames. Goedemiddag. Zijn er al 2 dagen bezig? Zo'n beetje wel, ja. Het ziet even nog fris uit, moet ik echt zeggen. Ja. Ben ik slaap vroeg opgestaan en gewoon genieten, dan precies jaloers, denk ik. Of niet? Ja, zeker. Ik ga een beetje een verzoekje aan u. Waar let hier het meest op in zo'n optocht langs? Ik neem aan de dames, of niet? De dames vind ik interessant, maar ook de kleuren, wie de mensen marcheren, lopen, zich presenteren. Ik geniet er gewoon van. En de Jansen drumheen, dat vind ik fantastisch. Oké, goed om te huren. Waarom ben je neerkomen? Ik ga dadelijk pen en papier halen. Dan mag u de bordjes met de cijfers omhoog houden. Voor alle kundiginnen wat langs trekken. En dan gaan we aan het eind van de middag het gemiddelde berekenen. Zullen we dat doen? Ah, dat is fantastisch, wel? Ja. We vinden het wel leuk. Maar een eng vrouw en ja, het is veel manslui. Dus, Ik schrap de vrouw letten. Interessant. De dames zijn in vorm. Gaat goed komen. Nou ja, we gaan natuurlijk een hele hoop ook vandaag zijn bij al die verenigingen, dus er zijn ook dames genoeg. En ik voel dat het een beetje openbreekt. We hebben een achtige morgen gehad in Kerkrooij, maar zo meteen als de optocht gaat trekken, ziet het er allemaal goed uit. Hey, neven mij staat John Roesje van de schutterie, van de Kreutzburg schutterie Sint-Hubertus. John, is dat allemaal schuld. Hoe is het met dich? Op dit moment gaat het een beetje. We hebben dus morgen een beetje stress gehad. Maar ja, God, zo is in het verenigingsleven. Waar stress is, dan moet gewerkt worden. En we hebben gewerkt, we hebben het programma omgegooid. De heilige mis natuurlijk vanmorgen, die in het Stadspark plaats zou vinden. Hebben we verlegd naar de Rode Hal. Het is natuurlijk even pezen van de douche, de auto, de muziekverenigingen die dat allemaal moesten bijzien. Dat moest allemaal omgezet worden, steunen op die bühne op. Hebben we geregeld. John, hoeveel schutters zijn er hier vandaag? Nou, op dit moment wat ik zo heb kunnen zien, gewoon juist even bouwen in de foyer van de Rode Hal, wat ik toch zie, maar het zijn toch denkelijk meer dan 8.000. Wat ik zo ongeveer gezien heb, moet dat toch, en als ik dan nog de muziekvereniging erbij ga pakken, dan hebben we dadelijk hier een optocht waar ze toch wel zo'n 14.000, 15.000 man langskomen. Kijk eens aan. En die zijn natuurlijk onderverdeeld, die verenigingen, in allerlei bezirken. Maar die bezirken maken weer deel uit van allerlei bisdommen. En we hebben een keertje gemaakt. We zijn natuurlijk eerst het blauwe stipje voor waar Haanrade leed, waar Kerkrooij leed. En onze prachtige provincie Limburg, het Chili van Nederland. Dat langgerekte lint langs de Maas. En dat zien ons vrienden uit Belgisch Limburg met onder Zuid-Limburg nog een stukje voerstreek. En dan gaan we even kijken naar de 6 bisdommen, John, die we hebben vandaag. We beginnen natuurlijk boven bij Paderborn. Ja, dit is Münster. Dat is de Münster. Daar hebben we dan natuurlijk in Münster hebben we Paderborn. Dat is blauw, hè, Paderborn. Dat is het Wietste weg. Dat is het Wietste weg. De kleinste. Het kleinste hebben we Essen liggen. In het geel. In het geel. En dan krijgen we het midden, dat is Keulen. Ja, dit is Orken natuurlijk, hè, oranje. Dan hebben we daarna voor Orken liggen, waar eigenlijk de meeste verenigingen uitkomen, 443. Ja. Keulen in het groen. In het groen, ja. Daar zitten er ook van begin 400. En dan hebben we nog een stukje Trier. Ja, in het paars, een stukje Trier. Een vrij groot gebied. Ja, waar wij de cultuur eigenlijk gaan niet van kennen, maar we gaan dat vandaag zien. En zien die zoals sticht eruit, zo prachtig
Het merendeel is groen. We krijgen groen. Maar we krijgen nog kleuren. En we zien op een gegeven moment in het rode komen. We zien dadelijk toch een heleboel kleuren komen. Dit is niet op me zegt, we zien alleen maar groen. Nee, kleuren zullen er zeker erbij komen. En natuurlijk opgevleurd door meer dan 100 muziekverenigingen. Dus, en die hebben allemaal kleur en pracht. En die speltjes die zich op hebt, dat geeft aan dat ze zo'n beetje ieder jaar erbij is, niet? Dat geeft aan dat ze natuurlijk erbij is. En het geeft natuurlijk ook aan dat ze dus al 40 jaar metloopt in dat gebeuren. En dan kiest ze hier en daar wel eens een keer een medaille omgehad. Een vetleren medaille, wie wil dat even zeggen. Ja. Maar ja, goed, het huurt erbij. En mensen ze niet draagt, dan zijn degenen die gehouden hebben, ze nog beledigd. Dus we moeten ze dragen, helaas. Dus vorig jaar waart je er ook bij. In welke plaats? Gezeke. Wat is dat? Paderborn. Ja, Wietweg. Wietweg, dat is zo'n 300 kilometer. Daar zijn we geweest de hele weekend. En daar hebben we goddank de burgemeester bij ons gehad. Die het doel gezien had, wat voor een impact het had. En die had natuurlijk grandioos werk met ons verricht. Het hele gemeentebestuur, moet ik wel echt zeggen. En de stichting natuurlijk. Die 7 maanden worden uit bestonden. En die natuurlijk achter zich heel wat mensen hebben. En ik moet zeggen, stichting, ja, de raad, alles, ik moet zeggen, van klein tot hoog, die lui moet ik echt van deze plaats hartstikke bedanken. En natuurlijk niet te vergeten, mijn eigen manschappen, ook mijn vereniging, ook mijn schutserij. Jongens, had gewoon een prachtig werk verricht. Ondanks de stress deze morgen ook, maar we hebben het allemaal nu krijgen en ik hoop dat ze dadelijk hier op tijd kunt langskomen. Ja, dat gaat wel lukken, John. Daar ben ik van overtuigd. Maar dat betekent dat je met de vereniging ieder jaar een lange reis maakt op de Bundesschützenstag. Vorig jaar gans naar Paderborn, naar Gezeke. We zien die beelden nu van wie je door in de optocht voorbij komt. De sfeer genoeg, hè? De mensen langs de kant, pilsje erbij. Het pilsje erbij en ik moet zeggen, we hebben met Gezeke intern hebben we een prachtige band met die mensen opgebouwd. Dat kan zo zien aan dit speltje hier, wat ik hier mee beweer. Ja? We hebben Gezeke en Haandel. We hebben hier een beetje samengevoegd, die jongens van Gezeke. Dus door Gezeke hebben we echt een hele mooie band met gebouwd. En ik moet zeggen, dat is een prachtvereniging. Maar een vereniging, die besteedt door 2200 man. En dan hebben we er 18 tegenover. Dus het is nogal get. Ja, dat is het zeker. Die beelden die we net zogen, dat ongeveer gaan we natuurlijk krijgen. Maar dan op een volle markt met duizenden mensen. De hele stad zit vast. Ja, de stad zit vast. Van vanmorgen 8 uur is de stad dichtgegaan. En wanneer het nu al op de maat zien, wat op dit moment al door is, vermoed ik toch dat dadelijk tijdens de optocht nog heel wat mensen bijkomen. En dan weet ik niet wie het de ganse hoofdtocht naar boven is. En ik denk dat er toch wel duizenden lui aan de optocht stond. Ja. In de 40 huren we al de muziek, dus het komt natuurlijk deze kant op langzamerhand. Maar laten we eens eventjes gaan kijken, want de meesten zien al sinds vrijdag, het is een 3-daags programma. En op zaterdag doet je scheten. Ja. Alleen dat was in Kerkrooi vanwege de vergunningen, maar net over de Polen in Orge. Dat wordt in Eilendorf, dat houdt niet alleen met vergunningen te doen. Het houdt natuurlijk ook ermee te maken dat hier in Kerker en omstreken die schietstanden niet zur Verfügung sind, wie der Deutsche zegt. Die hebben we niet. We hebben 2 banen, maar voor dat scheten broken we natuurlijk 10 banen. Anders kiezen dat niet in een ganse dagtaak. Al die mensen kiezen dus net over de bühne heen. Dus we hebben op een gegeven moment de scheetbanen van Eilendorf en de Karlsschütze. Die hebben de ganze stand ter Verfügung gesteld. En daarvoor kunnen we gisteren dat gans goed over de rij gekregen hebben. En ja, tegen 5 uur gistermiddag is de nieuwe Bundeskönig uitgeroepen worden. Ja, ook uit het gebied Paderborn, hè? Is uit het gebied Paderborn, ja. Maar we hebben beelden van het uitroepen van de Bundeskönig van vorig jaar in Gezeke. Ja. De president van de Duitse bond destijds op zo'n balkon. Hij staat op het balkon en die gaat op een gegeven moment dat ganz mysterieus doen. En dat allemaal nu anoniem gebeurd is, want geen weet wat er geschoten heeft. Want die hebben een kwartier de tijd om zich in te scheten. En dan kregen ze een kwartier om 3 schoten te lossen. En die 3 schoten die zijn anoniem. En die ziet ze niet meer. En die werden weggezet. En dan is dat natuurlijk, naderhand is dat voor iedereen een verrassing. Wie had toch zijn beste score geschoten? We zien de president Duiter Huul spannend wie het is. Alleen de vrouw van de schutter die gaat winnen, die heeft het al in de gaten. Ja, omdat er van tevoren zeiden, is verheiratet, die vrouw heet Angela. En zodoende kunnen ze allemaal korter bij de naam, die het gaat weten. Ja, en wenn er dan ook nog zegt, hij is mechaniker, ja, en dan gaan een vrouw met Angela, ja, dan gaan ze toch weten van, hé, dat kun je mijn man wel eens zien. Ja. En dat zegt ze prachtig, die beelden kennen ze dat praktisch zien. Ja, en degene de Bundeskönig worden, de wordt gisteravond nog hartstikke van de zukken af, want ik kon het niet bevatten. Ja, maar dat is met deze ook. We zien die beelden van vorig jaar. Deze man gaat door het dolle heer. Vreugde-explosie bij de vereniging door. En dan moet hij naar boven komen, het balkon op. Ja, en dan kiet natuurlijk die oorkonde en dan kiet natuurlijk scherp kiet oren gedragen. En alleen dat koningszilver, dat kiet pas het zondagsmorgen dan behouden. Want de zaterdagavond is nog altijd in het teken van de oude Bundeskönig. En dat is gisteravond ook gebeurd. En vanmorgen tijdens de heilige mis is dus de nieuwe Bundeskönig, die we dadelijk hier als eerste gaan zien, die is nu officieel in functie.
En als we dat vergelijken, John, met het Oud-Limburg Schuttersfeest, het is niet zo dat die vereniging die dan wint, dat die het jaar erop het Bondsfeest moet organiseren. Nee, dat is niet zo, want we hebben ze in het jaar 2009, wie ik de beruchte vinger opgestoken heb. En wie Ja, dat was echt. Ja, dat was echt. En wie eens gezegd heeft van, nou, kan er wel aan, is geen probleem. Ik moet zeggen, achteraf, het wordt een megaklus. Een megaklus. En ja, god, en wenn ze dan toch de resultaten zien, en dat is wat ik al gezegd heb. Die jongens achter mij, die 7 man van die stichting, het gemeentebestuur, in alle werven, moet ik zeggen, met z'n allen, denk ik dat we er een prachtig feest van gemaakt hebben. Maar ik zeg al, dat het is uniek. We gaan dit niet meer meemaken, denk ik. Hè? Ja, ik darf de vinger niet meer naar Loede steken. Ja, maar er is maar één Nederlandse vereniging lid van de Duitse Bond, dat zit geen. Dat zijn er 2, dat is Sint-Hubertus Kalheide en Sint-Hubertus Haanrade. Okay. Die jongens zijn ook lid van de bond. En ja, wie durft het aan? Maar ik heb ze net eens een keer een vergadering in Leverkusen, waar al die verenigingen samenkomen, heb ik gezegd, mensen, een kleine vereniging kan het, maar die moet organiseren. We gaan het zien. Waar ga je zitten hier op de tribune? Ik zou dadelijk hier op de tribune ergens hier. Dan komt ze dak voorbij in deze uitzending. Dankjewel. Maak er wat schöns van, wie ze dat hier zeggen. En dan komt alles goed. Het is kerig gewoon, hoor. Ja, zeker. Dankjewel. John Roesje. Begon nog heel even naar vanmorgen toe, wie het zo miezelde. En John zag al, een gottesdienst, een feestmis in een na het stadspark, dat kost niet. En dan hebben ze in Kerkrooij een fantastisch pand. En dat pand, dat heet Rode Hal. Kijk maar mee. De Rode Hal, hier in Kerkrooij, met de gottesdienst. Eigenlijk een feestelijke kerkdienst, zo staat het in de papieren. Eigenlijk had deze dienst boete moeten zien hier achter in het stadspark. Maar het is een klein beetje miserig nog hier vanmorgen. Dus we zien allemaal gelukkig binnen. Dit hoort natuurlijk bij de historie van de schutterieën. We zien nauw verbonden met de katholieke kerk. En met het grote motto dat ze bijvoorbeeld hier ook op een van deze vaandels voor Glaube, Sitte und Heimat. En de andere tekenen, dus een stuk veel groen en wit. En we hebben natuurlijk het katholieke kruis met de pielen van Sint Sebastianus door de Heer. De heilige Sint Sebastianus, de persheilige, de man die de aanval van de giftige pielen volgens de overlevering, volgens de mythe, het overleeft. Nou, al die verenigingen zien hier binnen met allemaal die vaandels die hier klaar stonden. De belangrijkste vaandels van alle bezirken en van alle bisdommen. Natuurlijk, die zien de 6 bisdommen voor aan. En voor de rest honderden mensen zittend aan tafel, luisterend naar de vertegenwoordigers van de bisdommen boven op het podium. En allerlei medailles weer nog uitgereikt aan de verschillende boendeskoningen en koninginnen die zijn uitgeroepen. En natuurlijk, ja, de gewone schutter. Misschien deze meneer die op een prachtig logo het stond dat van Duur Boslar is. Goedemorgen. Goedemorgen. Komen Sie dan her? Duur Boslar? Aldenhoven. Altenhoven. Aldenhoven. Das ist nicht weit, hè? Nein, 20 Kilometer hier von Kerkrade. Was je Bezirk? Bezirksverband Jülich. Oh, Gulik. Jülich. We zeggen Gulik. Jülich, ja. Jülich. Jülich. Ja. Ganz im Kurz, was passiert hier heute Morgen? Ja, heute Morgen ist hier die Messe fürs Bundesschützenfest hier in Kerkrade vom Bund der historischen deutschen Schützenbruderschaften. Und im Moment sind die neuen Majestäten gekrönt worden und jetzt ist die Standartenübergabe der Bundesstandarte von der alten Bruderschaft auf die neue Bruderschaft. Ja. Dies alles gehört dazu. Dies ist der Tradition. Tradition gehört dazu. Ja. Okay. Und in eine Stunde oder 2 Stunden die Parade? In 1,5 Stunden circa wird die Messe zu Ende sein und dann geht es zum großen Festzug mit anschließender Parade. Ja. Da freuen Sie sich? Da freuen wir uns drauf. Wieso? Ein Highlight im ganzen Jahr. Ein Highlight, das ist ein deutsches Wort. Ja. Okay. Auch für Altenhoven? Auch für Altenhoven, jawohl. Wir haben selber auch Schützenfest, aber hier das Bundesschützenfest des Bundes ist das größte im ganzen Jahr, wo alle Bruderschaften quasi zusammenkommen. Alle Diözesanverbände des Bundes. Und das macht stark. Das macht stark. Danke. Eine Einigkeit. Ich sehe es. Viel Grün, hè? Ja, viel Grün. Danke. Bitte. Een beetje plogen mag wel. Veel groen en we zullen ook veel gries zijn in de optocht. Die zo meteen over de Meert in Kerkrooij gaat trekken. Met allemaal deze mensen, allemaal deze vaandels en allemaal deze schutterieën.
Hey, in de binnenstad van Kerkroi op de Bundesschütze-Tag 2014. Maßgeblich beteiligt war an diesen Tagen. Dann aus dem Deutschen Bundestag. En dit is dan live de Mert in Kerkroi met het prachtige stadhuis. En de eretribune, dan denk je, ja, die is half leeg. Maar die gasten die komen zo meteen. En dit zijn de klanken van de hermenieën, de 2 hermenieën die hier op de Mert stonden. Sint Gregorius Haanrade en hermenie Sint Cecilia Egelshoven. En die spelen samen. Je ziet het. Ik ben niet alleen. Het commentaar vanmiddag komt van 2 andere collega's, namelijk Jos Gerrits, is de hoofdredacteur van het Limburg Schutterstijdschrift. Jos, welkom, goedemiddag. Oh, welkom. Er staat dus wat te wachten. Hè? Ja, het is heel leuk en het is heel erg druk. Ja. En ja, die enorme stoet van zo heel veel schutten, 9000 heb ik net gewerkt, die wil ik inderdaad wel eens in langs trekken. Je hebt het gewerkt. Jo. Ja, dat is Spouwbeeks of wat is dat? Dat is Spouwbeeks. Wat spreekt Spouwbeeks spreekt zich? Ik kan plat, ja. Ganshuver? Ja. Oké, want dat plat dat is van belang vanmiddag. Dat verbindt ons in deze commentaarpositie natuurlijk. Want we hebben ook de geschäftsführer, de secretaris eigenlijk van de Duitse bond, de bond van historische Duitse Schütze Broederschaften. De secretaris en de heet Ralf Heinrichs. Goedemiddag, welkom Ralf. Pak toch even de microfoon erbij. Alles goed? Alles goed. Alles goed. Alle prodder met een HDG. Ja. Maar dit is van Korschenbroich, dat is bij Mönchengladbach. Wir kennen Koschebrook, das rheinische Dehnungs-I, Koschebrook. Ja. Schön gesprochen und ich hoffe, dass mich die Leute auch im Koschebroeker Platte goed verstanden. Maar dat betekent als wij plat praten natuurlijk, dat wij moest iets doen aan de microfoon bezig zetten. Hol hem even van de stapel papier af. Dat zijn al die schutterieën die voorbij komen. Dat betekent dat we op die manier de kiekers in Nederland en in Duitsland misschien wel van Deens kunnen zien. Hè? Alhoewel, die van Paderborn, verstaan die ons ook en die van Trier? Oh, die verstand al goed plat. Ja, kennen jullie dat? Ook dat Spouwbeeks van Jos? Oh, ich hoffe het maar. Oké, goed. Het prachtige stadhuis van Kerkroi, hier op de Mert. En de eerste verenigingen die aankomen. Je ziet natuurlijk, het is door het weer wat chaotisch misschien heen door geweest. Omdat men vanuit het stadspark wil vertrekken. Er stond ook alles klaar voor de indeling. En nu is dat vanuit de Rodehal gebeurd. Het is druk, Jos en Ralf. Er zijn veel mensen. Ja. Da kommt der Bundesstandachte. Das ist die höchste Flagge, die wir haben. Das ist das Teken von den Bruderschaften, der heilige Sebastianus mit dem Wappen vom Papst Franziskus und das Wappen vom Kölner Bischof. Und er führt den Festzug an. Ja, zo'n Theo Bovis is onze gouverneur. En ook de president van de Duitse Bond is erbij, hè? Das ist der Hochmeister Prinz Emanuel zu Salm. Da ist er im Bild. Sie suchen noch ihre Platz. Ganz links liepen. Das waren die Bilder von Horst Doren. Die hat so Schüttersfiguren, so Puppkes, ja. Für die Jugend, für die Jugend jetzt zu tun. Okay. Da geht er mit in Kinderjahres und Schule und damit sollen Kinder an der Schüttewezen rangeführt werden. Kijk eens aan, educatief. De kleine mensen hier met de prachtige steek op, dat is Ger Koopmans uit Schandelo. Dat is de president van de Oud-Limburg Schuttersfederatie. Ook hier op de eretribune. In het midden dus de prins. Zo Zalm, met een kasteelke, niet wie het van Nederland, hè? Schloss Anholt. Schloss Anholt. Dat is bij Doetinchem, en bij de Achterhoek. Ja. Bij Dingsperlo, naar de grens. En als de eregasten plaats hebben genomen, dan kan de grote optocht gewoon beginnen. De Bundesstandachte die blijft voor 1 jaar in Kerkroi. Je bedoelt dat vaandel of de standaard? Ja, die Standachte blijft 1 jaar hier en moet im nächsten jaar aan het nächste Bundesfest naar Bütchen, Menüs weer gereikt werden. En dat is dat vaandel hieronder. Ja. Met natuurlijk het katholieke kruis en de pielen van Sankt Sebastianus. Okay. En er wordt natuurlijk ook voor de mensen hier langs de kant op de Mert commentaar gegeven via speakers.
Maar wij proberen dat voor ook aan de televisie zo goed mogelijk te doen. Want het is wat er langs komt. Het is werkelijk uniek. Denk ze, Ralf, dat het extra druk is en dat er extra interesse is in Duitsland, omdat dit in Nederland is? Ich glaube wel. Dat is speciaal, hè? Ja, ich glaube, zum einen Deel hat John Roux schon viel Werbung gemacht. Der ist rumgefahren, hat... Een echte PR-man. Ja, ein PR-Mann, der hat die kleine Klompe, die normalerweise ja nicht hingehören, aber das war ein schönes Teken zu sagen, kommt nach Holland, wie wir in Deutschland manchmal falsch sagen, kommt nach Kerkrade und kommt zum Bundesfest. Und viele Leute, die wollten sich das ankicken, was mag man hier in Kerkrade in den Niederlanden? Ja. Ik zie dat Harmonie Sint-Cecilia Eigelshoven het moeten stoppen met dirigent Jens Gatofs. En dat heeft er alles mee te maken dat als we niet op tijd beginnen, dan kan dat nog wel eens lang duren met al die schutterieën. Alhoewel, Ralf zegt van dat gaat toch in Duitsland allemaal iets sneller voorbij trekken als we gewend zien bij het Oud-Limburg Schuttersfeest. Ja, unsere Jungs, die trekken und Jungs und Mädchen, die trekken in Kolonne vorbei und das geht meistens ein bisschen schneller. Okay, in Kolonne. Wir haben eine Mischung von 50-50 deutsche und Nederlandse Kapelle. 100 Stück werden rund heen zijn. Ja, maar dit is eerst fluit- en tamboerkorps Sint-Hubertus Haanrade met de Limburgse Jagersmars. En de eretribune moet de ganse middag klatschen. Ik hoop het maar. Dat heb je sonst niks te doen. Ik hoop maar dat het werk blijft. Voor jullie eretribune. Nou ja, de weersvoorspellingen zien wat beter voor vanmiddag. Dus dat betekent dat het er heel goed uitziet. Maar iedereen is erop gekleed zo te zien. Regenkleiers in B. Ik heb al wat paraplu's gezien. En laten we luisteren naar Harmonie Sint-Gerardus Heksenberg. Dat is de winnaar van de laatste dagen. Dat is de nieuwe Bundeskoning. Vertel. Ja, hat als Initial 29 Ringe geschoten. Kütt und Bezirk Büren in Paderborn. Want wie schiet je precies in de Duitse Bond? Beim Bundeskoning schete mit 3 Schuss op 50 Meter. Und die dürfen aber nicht kicken, was sie geschoten haben. Anonym. Und dann wird ausgewertet und die kicken, wer das beste Bild hat. En wat is het voor een geweer? Wat schiet je dan met? Flobbert, kleinkaliber. Oké. Ja. Dat is natuurlijk anders, Jos, als dat bij ons gaat op het OLS. Hè? Ja, dat zijn geen vogelboeksen. Hè? Nee. Maar het zijn wel ook 3 punten. Ja. Ja, das sind Sappeure. Das Pioniere, würde man sagen, Billekerls. Nur die haben eine französische angehauchte Uniform an und die diente früher dazu, de Wege zum Schießstand freizuschlagen. Dat kennen we ook. Het zijn de genietroepen. Ja. En we beginnen eigenlijk met wat schuttersvereniging uit het Kerkrooise. De zilveren pleetjes die het net zoog. Dat waren de geklauwde pleetjes die bij de Rabobank kwijt zijn geraakt. En net zijn gegeven aan de vonnisdienst van het schuttersbroederschap Sint-Sebastianus 1617 uit Kerkrooij. Dit is Eigelshoven, ook Sint-Sebastianus, de schuttersbroederschap. Die zijn van 1703. Dat is een beetje traditionele kleier, hè? De cilinderhoutjas. Ja, dat is in de Oostkantonen van België is dat ook heel gangbaar. Hè? Die hebben ook een zwarte jas aan, met sluppen vaak en dan een hoge zeien. Dat is een traditie van de vroege broederschap. Die hadden de jonge zwarte Anzug und ein bisschen militärisch verbrämt. Das wurde ein Armlütskram, kostet jeder mitmaken und kostet nicht viel, weil hier hadden ze dan hadden ze zo'n Anzug, dan kostet alle mitmaken. Ja. Ja, het is eigenlijk ook wordt het weer geuniformeerd worden in Limburg. Rond einde 19e eeuw
Daarvoor hebben we ook gewoon een hoed op, een sjarreboom en een ijsje aan. Dit is de Sociëteit De Grijze Hoed, in 1964 pas opgericht. Wie Kruisboogschutterie Sint-Sebastianus Bleijer hij 100 jaar bestond, was dit de organisatie. De mannen met de grijze hoed, ook die zien voorbij. Catharina Gilde, hoed Holtz, Olduk. Ook nog niet zo oud, van 1995. Met historische vaandels daarachter. Of eigenlijk voor de groep lopend. Ja, dit zal niet de laatste muziekvereniging zijn die we voorbij zien lopen. Het is misschien belangrijk Tom, om aan de lui uit te leggen dat die muziekverenigingen niet tot de schutterieën werken. Die huren ze in, dus een samenwerkingsverband. Je bedoelt ze in Duitsland? In Duitsland, ja. Es gibt nur ganz wenige Vereine bei uns, die eine Kapelle haben. Einige bringen sie mit, aber der Rest von der Musik, die wir da bezahlen, die müssen wir engageren. Ralf, er zijn 6 gebieden binnen de historische Duitse Schuttersbroedersbond. En dat is verdeeld in de 6 bisdommen. En ik geloof Paderborn gaat beginnen. Hè? Paderborn hat letztes Jahr uitgeführt, Bundesfest 2013 war in Geseke. Und dann dürfen sie beim nächsten Jahr, weil sie die ganze Werk getan haben, dürfen sie starten. Dit is Geseke. Das ist... Nee, das kostet nicht Geseke sein. Nee? Nee, glaube ich nicht. Maar dat werd sticht weer. Das sind die Pinguine in Geseke. Oké. Kijk, dan is het goed dat het dichterbij zit. Hè? Ja, en we gewoon veel groen zijn. Dat is al eens een keer gezegd. Hoeveel vaandels zullen er vandaag in Kerkwijk zijn? Hoeveel vlaggen? 500. Ongelooflijk. Ich schätze, wir haben Meldungen von 300 Bruderschaften und Gilde und Vereine. Und die meisten bringen ihr Flagg mit und natürlich jede Menge Schwenkfahnen. Das sind so Geseke. Typisch met die eikenblaaier, het eikenloof op de chapeauklak. Ja, das wurde das Diözesankönigspaar vom letzten Jahr. Die kommen in Geseke, wurde sie Diözesankönigspaar vom Diözesanverband Paderborn. En de houding van die schutterieën, die Duitse schutterieën, is ook niet heel strak gedisciplineerd. Er wordt gezwijd. Hè? Het is vrolijk, de mensen zijn blij. Groeten natuurlijk wel de nieuwe Bundeskoningen en de eregasten. Toch, Ralf? Ja, das Militärische ist nicht so wichtig. Wir kommen von die alte historische kirchliche Bruderschaft. Und das Kirchliche dürfen sie uns fröhlich sein. Ja, maar het is ook een wedstrijd. Hè. Bij ons lopen de schutterieën in de optocht, een wedstrijd. En dat is hier dus niet, dus hoeft zich ook niet helemaal precies te gedragen. Ja. Und wir haben viele junge Leute dabei, viele Kinder. Bei uns wird Schützenjahr und ganz gut geschrieben. Von unseren 400.000 Mitgliedern sind 60.000 junge Leute bis zum Alter von 24 Jahren. Das ist eine Kapelle, Bundesschützenkapelle Edelweiß-Kerpen. Das sind besonders junge Kapelle, die haben den Ehrentitel Bundesschützenmusikchor. Und da hier wird nur 40 Stück von. Zeg ik dat goed? Höxter, Ralf? Das Höxter, ja, das ist ein Bezirksverband in der Nähe von Paderborn.
En binnen dat bezirk, binnen dat kleine gebied, daar geven we ook weer tal van kleine schutterieën. Ik heb dat geprobeerd te kijken op de kaart. Ja, om te kijken van waar liggen die dorpen allemaal. Het zijn allemaal kleine dorpjes. Ja, Schützenwesen ist Sache ist für die Dörper, wahrscheinlich hier genauso wie in Deutschland. Nur hier in die Paderborner Bruderschaft, da sind ganze Dörper Mitglied und die donnet richtig gut. Da ist auch viel Bewegung drin. Da ist jeder der im Dorf jetzt will, der muss in der Bruderschaft gehen, sonst gehört er nicht zum Dorf. Die stärkste Bruderschaft, wir haben 250 Bruderschaften im Diözesanverband Paderborn, aber 80.000 Mitglieder. De altböhmische Straßenmusikanten. Met een prachtige Schelleboom. Ja. Ja, Schelleboom, dat komt aus dem Türkischen. Die hadden die Osmanen hadden die vor Wien verloren. Met een beetje de halve mond, hebben ze. Ja. Ja. Und man an die Taal von die Schweife konnte man früher erkennen, wie hoch der Würdenträger war, der da hinterher ging. Ja. Aha, dat hebben we dus van de Turken. Ja. En die zijn niet verder gekomen als Oostenrijk, hè? Nee? Ja. Dit een klein beetje Oktoberfest, niet? Is dat een belediging? Oh, unsere Bruderschaften, die vieren auch ab und zu so tüchtig Oktoberfest, wenn das Jahr zwischen Schützefest und Schützefest zu kurz ist. Ja, als ik denk dat onze OLS-president en onze gouverneur zich daar al goed kijken, toch? Dat denk ik zeker. En we kennen ook nog een leren hier. Zeker wat de jeugd betreft. Als ik die getallen van Ralf Weg, dan zouden we er alleen maar jaloers op moeten zijn. Ja. Maar ja, als Ralf zegt van de huurst er niet bij in de deur als ze niet bij de schutterie zit, dan is het toch een soort sociale verplichting om daar met te doen. Ja, maar Ralf moet even zeggen, het zijn ook niet allemaal actieve leden. Hè. Dus gewoon als lid genoteerd en een financiële bijdrage leveren. Aber viele, die vieren die Drehdag Schüttefest mit. Die Älteren, die vielleicht nicht lopen können, die sind dann traurig, dass sie nicht mehr lopen können und dass sie nicht mehr mitmachen können. In diese Dörfer, da merkt wirklich alles mit, nur ganz wenige Inaktive. Da sind kleine Dörfer, die haben 400, 500 Mitglieder. Mhm. En die zijn ook alle 400 geuniformeerd? Ja. Ja, en vlak bij die tribune, daar hebben we Ruud Kleine, toch Ruud? Wij als van de gemeente Kerkrade, die een beetje bleek is. Volgens mij is het een zwaar dag geweest, of niet? Het is een heel zwaar dag, ja. Maar het is een fantastisch evenement. En er zijn enorm stoot op dat wij als gast hier mogen optreden. En dat is iets wat los is. Ik bedoel, en vieren zijn van Kerkrade, die het organiseren ook. En kijk eens wat van neerzetten. Even nog echt persoonlijk, zelf verbonden alleen van mijn broederschappen in het Schutterswezen. Nee, dat niet heel onafhankelijk zijn. Maar van zoveel broederschappen, handverrij. En er zijn enorm stootsenwegen dat die dit organiseren. En dat kan op onze steun absoluut rekenen. Ja, we zien hoe dat dag voor u goed op de tribune zitten en wachten tot het voorbij is. En lachen en zwaaien en zo. Ja, vooral enthousiast meedoen, flink applaudisseren en genieten. Genieten van deze sfeer wat vrijheid. Dus Kerkrade zou dit best nog wel een keer willen ooit. Dat is een verzekering voorop. Ja. En ik ga al begrijpen dat er zelfs gesprekken zijn om Europees eventueel gaat zich betekenen dit jaar. En daar steunt voor absoluut voor op. Dus, we noemen het Eurode, dus dat moet wel, hè? Dat bedoel ik. Europees en gasvrij, dus dat willen we voor zeer. Oké. Wethouder Tim Meijers van de gemeente Kerkrade, dankjewel. Veel plezier nog vanmiddag. Dankjewel. En we luisteren naar die en kijken naar die van Spek Hey. Die ook altijd op het OLS aanwezig zijn. Kijk eens. Ich glaube, dass auch unsere Schütten kicken, wie akkurat und sauber die junge See und Limburg marschieren können. Ja. Können sich schon mal schön Schnee afschneiden können. Nou ja, ik heb afgelopen zomer de uitzending van de WDR gezien vanuit Noise. Ja. En daar kennen ze natuurlijk ook al wat meer van discipline. Hè? Ja.
als die horizontaal in Rieën voorbij komen, ja, gaat toch redelijk strak, hè? Ja, das ist auch regional etwas unterschiedlich. Ne? Ja. Teilweise sind es Familienbruderschaften, teilweise sind es Männerbunde, die nur Männer abnehmen und dann auch ein bisschen militärischer sind. Das ist ziemlich unterschiedlich. Dat is voor mij typisch Duits. Kleur, schelleboom. Ja. Je neigt ook het vaandel, hè? Ralf, Jos, denk ik, richting de eregasten, richting de Bundeskoning. De Fahnen senkt sich nur vom Herrgott und vom Regiment. Ach, ja, bij ons mocht de koningin als enige nog over het vaandel lopen. Ja. En de bisschop toch? Nee? Ja, de paus. Oh, ik heb in Luik toch allerlei priesters over de vaandels zien lopen. Ja, ja. Dat is grootstukkig geweest. Dan weten we dat ook weer. En door de muziekvereniging is metgelopen, kregen ze hulp van Sint-Cecilia Eelser, Egelshoven. De lui steken ontzettend veel geld en energie natuurlijk ook in de kostumering en de uniformen. Maar ja, zo'n kleid van de dames, dat is ook niet billig, hè? Dat is dat wat der König so bezahlen muss. Ne? Das ist Königsfrühstück meistens, da wird die Bruderschaft eingeladen. Das ist das alte Ritual der Verköstigung, Armenspeisung. Das hat damit nichts zu tun. Und ja, das Obtrecken mit die Frau, das kostet natürlich ein bisschen. Von daher muss man ein bisschen vorher sparen. Nun hier wird die Bruderschaft auch viel Zuschuss. Das heißt, dass der König dann auch schon mal einen kleinen Stock in die Kasse bekommen. Und selbst das Finanzamt in Deutschland, die erkennt das an. Prachtige witte boxen. Je noemt dat in Duitsland de Kermisbox, hè? Ja, een Kirmesbox, das ist von den alten Preußen, die alte Preußen hadden witte Paradeboxen. Ja. Und darum nennen wir das Kirmes oder Paradebox. Die muss schön wit sein und schön gestärkt sein, dann ist sie richtig. Kommen Sie her. Ja, der König hat eine Königin und dann Hofstaat, entweder Bekannte mit Frau ist, sodass die als Königshofstaat zusammen optrekken können. Glaube, Sitte und Heimat, dat staat zo'n beetje op iedere vlag. Das steht auf jeder Flagge. Dat is ook Motto. Das ist Motto, das ist der Wahlspruch aus alter Wurzel, neue Kraft und für Glaube, Sitte, Heimat. Ja, betekent wir stehen für die Kirche, das tut die alte Bruderschaft seit der Gründung und wir haben die Heimat verteidigt. Wir tun nach wie vor viel für die Heimat, soziale Werke und für viele Dinge. Und da Sitte sagt heute, man soll nach Wert und Anstand leben. Ja. Ja, Jos, dat hebben we ook, hè, dat motto. Ja, ouder heert en trouw. Maar hij heeft toch net iets wat andere connotatie. Het doet eigenlijk het anders uit. Bij ons is het toch een beetje meer afstandelijker en gaat het meer door dat beschermen toe. En dat geluid is ook belangrijk waar die zitten. En dat zijn dan eigenlijk de cultuurkenmerken. Die werden veel minder. Dat ik precies nu in de gaten heb welke vereniging door voorbij kan. Niet alle verenigingen lopen in de volgorde die is aangegeven. Daarbij is de ene vereniging wat groter dan de ander. En ben ik eigenlijk door de eerste vereniging al de draad kwijt, zoals ik dat dan zeg, Ralf. Ja, das Problem ist heute Morgen gewesen. Wir hatten normalerweise die ganzen Vereine und
Bistum hat er mal gut ingedillt in die Kirchplatz. Ja. Nur dann kommt der große Rhein und dann war er mit vorbei. Dann sind wir unter Ruderhalle getroffen und damit hat er mal ein bisschen Probleme mit der Opstellung von der ganzen Fest. So. Dan nog wat leden van de Sociëteit van de Grijze Hoed hier in Kerkrooij. En de volgende muziekkapel. Muziekvereniging. Nemen ze de Cordoon uiteraard. Kijk, dat is handig hè, Heuvelhof, dan weten we het. Heuvelhof, Rütze Verein in unserem Bund mit über 2.500 Läden. Auch nur Männer, eine Männerbund. Und ja, vor 3 Jahren hatte sie auch das Bundesschützenfest und hat es ganz mit Bravour übergebracht. En een iets andere patch op de kop. Ja, das ist der Neusser, nicht der Neusser, sondern der Paderborner Schützenhut mit die Ekebläher. Mhm. Und die Bruderschappe, die dann bei jeder Obtocht dann die frische Bläher overdran und andere, die dann die nicht welke Version uit Plastik. Dit is inderdaad een grote schutterie. Wat roepen de mensen van de schutterie? Ze roepen niet heel lauw, hè? Nee, Horrido. Horrido? Das ist so eine Rob. Und das ist aus Wittichenau. Das ist unsere Bruderschaft aus Sachsen. Ja. 30 Kilometer von der polnischen Grenze. Das ist Bistum Görlitz. Mhm. Und die sind nach der Wende zu uns gekommen, weil sie das ist das Gebiet der Sorben. Ja. Das ist eine slawische Sprachengruppe. Und die sind zu uns gekommen wegen der Nähe zur Kirche. Ja, we hebben geen bond. Wat doen we, toch? Die hadden geen bond, die hadden hulp nodig. Ja, die hadden nur der sächsische Schützenbund, der wurde nicht so weltlich. Der sagte, nee, wir wollen eine kirchliche Bund haben. Aha. Weil die Sorben waren sehr stark katholisch und sind in der DDR sind die sehr stark verfolgt worden. Ja. De verein uit Schloss Neuhaus. We kijken nog altijd naar het bisdom Paderborn. Schloss Neuhaus hat sich beworben vor das Bundesfest 2019 und hat jetzt auch den Zuschlag bekommen. 2019 sind wir in Schloss Neuhaus. Maar de begripsel dat we vanaf nu eerder jaar komen, Jos en ik. Hè? Ja, dat snapt ze nog. Ehrengäste. Ja. Nou, maar het is toch interessant, want ik kreeg hier namen van dorpen toe die eigenlijk gaan niet weten van de Duitse grens liggen, maar waar ik toch eigenlijk nog nooit van had gehoord. En dankzij zo'n schutterie komt dat weer even tot leven. Dat is toch, ja, het is toch raar dat ik niet van bepaalde dorpen van net over de Peul heb gehoord. Ja. Toch? We leven niet met de boeken om elkaar, zoals vandaag, maar met de rakken. Snap je wat ik bedoel? Ja, er is een stomme landsgrens getrokken, maar we hebben eigenlijk toch, Jos, we hebben een gelijkwaardige geschiedenis. Nee, natuurlijk. Vroeger wordt die landsgrens eigenlijk ook ranzang. Wordt eigenlijk meer Oost-West gedacht. Nu denken we weer Noord-Zuid. We zijn in Nederland en Limburg is klein. En we zijn weer naar het noorden gericht. Terwijl vroeger wordt dat rondom in de cirkel. Als ze zich vroeger niet kwijt ging worden, ging ze naar Kullen. Ja, naar Orke is ook een Schwanstad. Oh ja, Orke. Ja. Und vor allen Dingen die Sprache, die ist ja nur gleich. Nämlich die Sprachgrenze, das ist bei uns, hier wird eine Sprachgrenze zwischen die Kölsche, das sind die Ripuaren, und die andere, das sind die Sachsen, die saalischen Franken. Mhm. Ja, bei uns, und wo hört das Korschenbroek von dichtbij dan? Korschenbroek ist das letzte Dorf, was zu den Sachsen gehört. Das nächste Dorf, die kann schon ein anderes Blatt. Wir sagen das immer mit einem Spruch. Die Kölsche, die kochen im Käsel und essen mit dem Löffel. Und die Korschenbrücker, die kochen im Kettel und essen mit dem Löffel. Aha. Und das innerhalb von 3 Kilometern von een Dorf zum anderen. Er loopt ergens een isoglas, hè? Ja. Een taallijn. Nou ja, goed. Ik
van mij wordt gezegd dat ik Kleverlands spreek. Dat Venlo's, dat huurt tot het Kleverlands. Maar ja, dan moet die lui van Kleef toch goed doen, niet? Die Grenze ist willkürlich. Goschebroek gehörte früher zum Oberlehenshof nach Roermond. Ja. Nee, maar Sittard is ook heel lang huwelijksland geweest. Hè? Jullie. Kijk eens, de Hermanie van Gulpen. Die laten we natuurlijk even schuren. Echt iedereen is deze kant op gekomen. Richting de Meert van Kerkrooy voor de Bundesschützendag 2014. En daar zien we op dit moment live bij. Dit zien blijkbaar nog gasten die op de tribune huren. Ja, dat ist der neue Diözesankönig von Essen. Das ist der jüngste Diözesanverband. En het kleinste? Kleinste, das ist aus dem Bistum Münster entstanden vor ein paar Jahren. Und ja, hat nur rund 30 Bruderschaften, sind aber hier glücklich mit der Hälfte da. En dat betekent dan dat de bisschoppelijk koningspaar mag dan op de tribune plaatsvinden. Dat is wat we net zogen natuurlijk. Ja, sie standen in der ersten Reihe während ihres Diözesanverbands und Jon dann in der zweiten Reihe. Ja, Bundesschützen Dammbokors Herrenshof, die kommen aus Goschebroek. Die haben seit 40 Jahren den Titel und ist richtig preußisch Dammbokor. Da fehlt nur der Pickelhaube, dann wäre sie komplett. Mhm. Die hebben gewoon de platte pet gekozen. Ja. En wat is er zo typisch Preußisch aan? Ja, die witte box. Ah, de kermisbox weer. Vroeger waren het ook de lange kerels van Pruisen. Ja, heute würden sie gar nicht so lang. Die waren nur 1,70 Meter, 1,80 Meter. Das war für damals schon richtig lang. En wat bedoelt ze dan precies? Nou, die wordt uitgekozen op zijn erereglementen van het Pruisisch leger. En dat worden lange kerels. En die worden op lengte gesorteerd. Want dat vonden ze chic. Oké. Of hadden die ook nog een militaire functie dan? Ja, natuurlijk. Die lange gasten? Gewoon soldaten. Waren dat de gasten die de granaten moesten... Nee, dat waren toch ook lange, hè? Die grenadiers waren lange jongens. Hè? Ja, und dann hatte die noch so lange spitze Mütze. Precies. Die Grenadiermütze. Und dadurch wurde die noch größer. Und das war das erste Garderegiment zu Fuß. Und die Mutter in Potsdam und in Berlin musste die Wache schieben, um der König zu beschirmen. En klopt het dat die mutsen zo smal en zo hoog waren, zodat ze met het gooien van een granaat er eigenlijk geen last van had? Dat ze dicht die muts niet afhouden, ze hebben we ergens gelezen. Zo historisch kunnen we het niet vaststellen. We zoeken het uit. We zijn nog steeds bij het bisdom Essen, hè? Ja. En het zijn prachtige dorpen allemaal. Zelbeck, Breitscheid hebben we gehad. Laar, Beken, Bekerweert. Hamborn. Die Jungs hier, die wissen noch ja nicht, was inne blöd. Das ist der Musikzug auch Hassung. Kriegen noch in der Rote Hall die Urkunde verliehen. Bundesschützenmusikzug Hassung. Hoffentlich seht ihr den jetzt.
Ik weet niet of we de broederschaft al gehad hebben uit Bedburg. Die is van 1228, Ralf. Ja, wir haben eine ganze Menge alte Bruderschaften. Und die älteste, ich weiß nicht, ob sie hier aus Gümnich, die ist von 1139. Wobei mit den Historikern habe ich mich eher schon unterhalten, da habe ich gedacht, es könnte auch eine Gebetsbruderschaft sind, die sich irgendwann in eine Schüttesbruderschaft um mir funktioniert hat. Mhm. Ja, 1200 zou heel vroeg zijn voor plattelands schutterie. Ja. Dus de schutterie zijn ontstaan, schutterschilden in de steden, Hanzesteden meer bepaald. Rond het jaar 1200. En ja, dat dan meteen ook op het platteland schutterieën ontstaan is onwaarschijnlijk. Te meer omdat een schutterie op het platteland de heer van de streek zou kunnen bedreigen. Hè. Dus die hebben dat lang tegengehouden. Ja, die junge Leute, die kriegen meistens ein West, weil sie noch wasen und dann, damit sie nicht so schnell da gut wasen können, kriegen sie dann nur ein West und ist nicht zu teuer. Ja. Kijk eens van een prachtige schelleboom. Wie zit op de stroop, Ruud? Er werd heel veel goed Ja, gezorgd langs de voor de volle gasten. terrassen hier in Kerkrade. Een beetje kapel met een kapel langs vlug. Maar meneer, al blieft gewoon klatschen, hè? Ja, plat. Waar komt er vandaan? Van Heerlen. Van Heerlen? Ja. En er staat gewoon een vuur aan Kerkrade? Ja, dat moet doen. Had er geen slied opgeleverd aan? Ja, geweldig. Is het wel leuk? Ja, ik vind het fantastisch. Mag ik de hengers even van binnen zien? Zijn ze al blauw? Ja, bijna wat. Dan moet ik een beetje sparen, hè? Dat is Ja. nog tot de Noerenvolveer. Ja, dat gaat. Maar wat Hanrad had praat gemaakt, zo'n kleine gemeenschap, vind ik toch fantastisch. Dat hij duizenden schutterijverenigingen en noem maar op, herentjiet. Geweldig, geweldig. Oké, dan ga ik nu aan de kant, ik kan er wel kijken, hè? Ja, fantastisch. Veel spaß nog. Dank je. Dank je. Ja, dit is chic, hè, wie dat aankomt. Hè. Bundesschützen-Tambourkorps aus Stürzelberg. Das ist ein kleiner Ort am Rhein in Dormagen. Das ist ein von den besten Chors, die wir haben. Die sind wirklich gut. Dan gaan we door naar luisteren. Wir begrüßen zum Bundestambourkorps aus Stürzelberg. Und meine Damen und Herren, wir begrüßen nun nach dem Bundestambourkorps Stürzelberg die Zusammenkunft Köln. Angeführt werden die Zusammenkunft Köln und den 19 Zusammenkunft zu fahren. Servus und Frieden, Frieden und der Bruderschaft, Frieden und Weltverband Vorreiter. Ik denk dat we al bij het best om Köln zitten, niet? Ja, wir sind jetzt an das Bistum Köln. Das war, ja, man sieht auch schon ein bisschen an die Uniformierung, die wird jetzt ein bisschen angeschwert. Oh ja, leg goed. Das ist regional ein bisschen unterschiedlich. Da ist viel Grün, da gibt es auch Husaren und ja, wenn wir uns gucken, was die Kölsche so zu bieten hat. Ja, natürlich, in Köln selber haben wir nicht viel Bruderschaften, weil da ist der Karneval zu stark. Aber in der Speckgürtel... Is dat echt waar? Dat is zo. Ik heb al Purts gezien, hè? Ja? Ja. Aber die rund Köln, da gibt es viele kleine Dörfer, wo das Schützenwesen gut ist. Und die fungieren teilweise doppelt. Die im Sommer die Schütterei und im Winter machen sie dann auch noch den een oder andere Karnevalssitzung dazu. En vooral dat bezirk Bergheim, hè? Dat is erg actief, hè? Veel schutterieën. Ja. Dat is in de buurt van, wat zullen we zeggen, bij de Groenkoolwinning, bij Garzweiler. Ja, das ist das Braunkohlegebied. Und da gibt es auch ein paar Nachtschiffs, die sind umgesiedelt worden. Und, die sind verschwunden, hè? Die sind weg. Ja. Ja.
Wir waren dieses Jahr in den Vorjahr waren wir mit unserem anderen Fest, mit Bundeskönigentag, waren wir in Königshofen. Das Dorf ist weg, die sind komplett umgesiedelt worden und die Bruderschaft hat es geschafft, dass 80% von den Leuten wieder an den neuen Ort zurückgetrocknet sind, wo die umgesiedelt wurden. Und die Bruderschaft hat an der Stelle, wo der Bergbau nachher wieder angeschottet wurde ist, an die Stelle, wo früher die Kirche stand, hat die eine Kapelle, die Sebastianuskapelle hingebaut. Hier zien we het koningspaar van Keulen. Keulen, het bisdom Keulen. En voordat ze op de tribune gaan zitten, groeten ze natuurlijk hun eigen leden. Ja. Hier net voor de tribune. Aha. Das sind andere Uniformen. Das sind Husarenuniformen. Das ist eine Region rund, da sind ein paar Sappeure. Die Bruderschaften sind recht gut und da gibt es unterschiedliche Zöch. Das sind Kompanien, Zöch, die so 10, 15 Mann und die söken sich dann einen schönen Uniform ut und machen dann ein wunderschönes Bild. Verschiedene Uniformen, Husare, Grenadiere und was dann so hergeht. En alles op basis van de echte historie, toch? Ja, da werden veel historische Uniformen nachgebildet. Hey, die zijn van Kempen. Ganz klein Dorf. Bundesschützenkapelle Kempen, das ganze Dorf ist in die Kapelle hält das ganze Dorf zusammen. Nur ein paar hundert Inwohner. Dus dat is niet Kempen in het noorden, hè, boven Mönchengladbach, of in de buurt van Neuss, hè? No, dat is bij Hensberg. Ja. Ja, dat heeft mij misschien vanmorgen even een hele rare vraag gesteld, Ralf. Waarom groen? Waarom is alles groen? Ich weiß es nicht. Ich glaube, im 19. Jahrhundert hat es in Deutschland, in ganz Europa, eine Welle von Uniformierung gegeben. Und wahrscheinlich wurde der grüne Rock liegt näher, oder der kommt aus Köln. Direkt aus Köln-Deutz, die haben einen Kron für der König, ist eine Inselbruderschaft bei Ossenbunk, die so eine schöne uralte Kron hat. Ja, bij ons is het alleen die van Venlo, dat Akkermans Gilde. Het is de enige schutterie met een kroon. Of gilde moet ik zeggen. Ja. Het heeft ook met de benaming te maken. Hubertus is ook van de jagers, de Schutzpatronen. En die hebben ook allemaal die groene kleding aan. Overigens denk ik ook wel dat het in Duitsland een verschil wordt na de Tweede Wereldoorlog. Hoe op een gegeven moment ook niet meer officieel gemarcheerd wordt in de sport. En zeker niet met wapens op de rug. Hier hebben dat waal. Overigens moeten die ook zeer ontwapend zijn. Die moeten dichtgelast zijn enzovoort. Anders komt er geen vergunning meer voor. Maar die tradities hebben zich zo ontwikkeld. En dan komt men vaak bij groen uit. Es war wirklich so, bis zum Zweiten Weltkrieg hatte die meiste Bruderschaft schwarzer Rock, wie ich eben gesagt, von der Hochzig. Und nach dem Krieg ist auf einmal der grüne Rock abgekommen. War vielleicht nicht jetzt moderner und jetzt militaristischer Weg, nicht? Aber die schwarze Rock, die kommen unter Mode. Und es gibt aber noch eine ganze Menge Vereine, die noch den schwarze Rock tragen aus Tradition. Prachtige plaatsnaam, Hunnepel. Hunnepel, das ist vom Niederrhein. Ja, Ralf, en ja goed, Jos noemde het al, Tweede Wereldoorlog, hè, Tweede Weltkrieg, de naam is nu eenmaal gevallen. Maar daar hebben ze blijkbaar geen moeite met. Ja, we zullen het vanmiddag moeten
moeten aansnijden, want ja, dat is ook ons gezamenlijke geschiedenis, hè, de Weltkrieg. Ja, die Bruderschaft, der Bund wurde 28 gegründet als Erzbruderschaft vom heiligen Sebastianus. In Köln, hè? Niet in Köln, ja. Von einem Pastor, das war der Dr. Louis.